Ik ben Tamir en dit is mijn verhaal. Wat ik in het buisje stop is wat ik denk dat echt cultuur is. Het ene is blauw stoepkrijt, want er was toen de blauwe stoep. En dit is een aanzet om een nieuwe blauwe stoep te maken. Iets van gewoon een plek waar gefaciliteerd wordt dat al die dingen die van binnenuit komen, al die creatieve dingen bij individuen, om die weer te laten ontstaan. En het andere was perenzaadjes. Want ik denk dat het toppunt van het bij het verkeerde eind hebben is die Bonnema-toren, de Achmea-toren. Maar er komt natuurlijk gewoon op een dag betonrot in. Dus die enorme grote agressieve vallus met zijn vierkante hoeken en zijn zwartheid, die gaat op een dag om. Die moet om. En als ze nou al het beton gewoon laten liggen en dat we daar een heel mooi park maken waar mensen heerlijk kunnen rondlopen en tekenen en schilderen en muziek maken. En dat we daar een theetuin maken in het midden en daar een paar perenbomen planten. En dan heb ik toch een gevoel van er is een heel mooi toekomstperspectief.